buiten waait de wind. De frisse wind is er voor jou. We horen goed gezind, als jij maar op jezelf vertrouwt. De winkel hier achter mij ondersteunt al 10 jaar lang projecten voor kinderen. Wat betekent deze ondersteuning? De oorzaak wisten we niet meer. U bestaat de organisatie 10 jaar. Wat vind je daarvan? Nou, deze winkel bestaat 10 jaar. De organisatie bestaat natuurlijk al veel langer. Maar ik vind het best knap in deze tijden dat een winkel gewoon 10 jaar kan bestaan. Is sowieso al knap. En dan vooral als je... Ja, niet echt veel, superveel binnenhaalt. Zijn natuurlijk allemaal tweedehands spullen voor een zacht prijsje. Dus ik vind het heel knap. Wat heeft u gemerkt dat er in die 10 jaar veranderd is? Ik weet dat deze winkel verhuisd is, dus die is hier nieuw. Ik vind het heel netjes uitzien. De mensen zijn altijd onwijs vriendelijk. En ze werken natuurlijk voor een heel goed doel. Wat is er nou zo leuk aan om al 10 jaar in deze winkel te werken? Nou, ten eerste doe je het voor een heel goed doel. En de tweede is het gewoon leuk om... Iets te doen voor het goede doel. Klantcontact? Heel leuk. Heel leuk. Vaste klanten. We hebben al een hele grote vaste klantenkring. En die komen eigenlijk alleen maar voor het goede doel. En voor ons. Vele maanden lang zaten we bij de pakken neer. Zonder reden maar. Ter des Om is een goede doelenorganisatie. En steunen projecten wereldwijd om kinderuitbuiting te stoppen. En onze Ter des Om winkel werkt voor een project in India momenteel. Om kinderarbeid te stoppen in de mica-mijnen in India. Er werken heel veel kinderen, meer dan 20.000 kinderen in. En het is de bedoeling dat die weer teruggaan naar school. En dat bewerkstelligt dit project. En de hele omzet van onze winkel die gaat dus naar dit project. En wat is jullie meest succesvolste project geweest in de afgelopen 10 jaar? Wat ik het meest succesvol vind, is dat wij als groep dit neerzetten. En dat wij solidair zijn met kinderen in de wereld die een betere toekomst gunt. Ik bedoel, we zijn allemaal moeder of oma. Ja, er werken hier gewoon veel vrouwen. En je bent blij als je eigen kinderen goed kunt opvoeden en dat je ze iets goeds kan bieden. En dat gun je andere ouders ook. En daarmee maak je verantwoordelijk voor andere kinderen in de wereld. En dat is wat ons bindt, want we hebben heel andere achtergronden allemaal. Maar stop kinderuitbuiting, dat doel, dat bindt ons. En dat bindt ons heel goed, want we blijven hier jaren. Het is niet hier een gaan en komen van vrijwilligers. En we zijn helemaal ingebed, ook in de wijk. Het zijn mensen die hier in Ondiep wonen in Zuilen en Overvecht, gewoon wijk C, dus de wijken die hier rond de Amsterdamse Straatweg zijn, daar komen onze vrijwilligers ook vandaan. Dus wij hebben een hele goede aanloop met mensen, want wij kennen de mensen ook goed. Er is ook veel sociale controle daardoor. Wat vind je van de goede doelen die door Ter des Om worden ondersteund? Ik vind het heel belangrijk, want het gaat voornamelijk om kinderen bij Ter des Om. En dat vind ik natuurlijk, ja, de kinderen hebben de toekomst. Klinkt misschien cliché, maar het is natuurlijk wel waar. Dus ik vind het supermooi. Het werken in de mica-mijn, het doel wat ze hier heel erg steunen. Die kinderen worden echt uitgebuit. Die worden eigenlijk min of meer ingetrokken omdat hun ouders daar ook werken. De ouders hebben geen geld om de kinderen naar school te sturen. En daardoor gaan de kinderen ook maar meewerken, want hebben papa en mama nog een klein beetje meer geld voor dat kleine beetje wat die kindertjes dan vinden. Ja, en dat moet niet gebeuren in deze wereld meer. Wij moeten gewoon zorgen dat alle kinderen naar school gaan. Daar hebben ze recht op en daarmee komt de hele wereld verder. Waarom koopt u hier dan? Omdat ik geloof in de recycling van kleding, dus niet alles nieuw uit winkels. Dingen die al gebruikt zijn. Vind ik een veel prettiger idee dan alles wat weer opnieuw gemaakt moet worden. En hier weet je ook waar het geld heen gaat, dat het naar een goed doel gaat. En wat zou er volgens jou in de komende 10 jaar nog moeten gebeuren? Ja, een hele hoop voor de kinderen natuurlijk. Zoveel mogelijk gewoon gelijkheid. En kinderen moeten gewoon naar school kunnen natuurlijk. En... gewoon, kinderen hoeven niet te werken. Dus als we dat de wereld uit kunnen krijgen in de aankomende 10 jaar, nou, dan heb je me.
Hoe lang ben jij zelf nog van plan om hier te blijven werken? Zolang mijn gezondheid het toelaat. En dat is hopelijk heel lang. Ik hoop het. Dankjewel! Alsjeblieft.